Na 4 reisdagen kon er dan eindelijk weer zield worden. Bij alle huizen op de Vluursen waren de omstandigheden heel mooi. Wien krijg je treien, lichtwaar, middenwaar. En er weer maar één valske start voordat de vloot dan loskoer. En in het begin van die wedstrijd zagen we echt dat de omstandigheden wel eens wat wennen moeten. Want als je dan op die startlijnen duwen met zo'n beetje wind, is het sturen moeilijk. Als we de route er even bij pakken, dan zagen we dat er een prachtig mooi songlass lijkt. 2 lange kruisrakken, 2 roemenrakken naar de Walta werd het meest volk ziet. En dat betekent dat er qua wedstrijdzielen een heel aardig parcours lijkt. Hoe komen de favorieten eruit? We zagen de Snekerpan en Grauw, die lezen intussen al over Stjurbert. En het veld wordt uitsmat over die lange startlijnen. En de verwachting is dat Snits daar heel goed uitkomt. Boven hem nog Lodewijk Meter. En de rest van de vloot, ja, Elsenien kiest zijn eigen koers. Fjouwer Skippen, die wat een ongelukkige start heen, die moest nog beneden. Maar de grootste verrassing komt van dit scootje, de Zuidwesthoeken. Want het is Auke de Groot die het als allereerste om de bovenste tonnen draait. Een wonderlijk begin dus van die wedstrijd. De Zuidwesthoeken vlugger als Snits. En Douwe Visser van Snits, ja, die kan alleen nog maar volgen. Een heel verrassend begin dus van de wedstrijd. Dat gilde helemaal voor Grauw en de hele mannen. Want die hier een aanvaring. En daarbij is skipper Jitse Mink overboord gegaan. Even een hachelijke situatie voor zelfs gelukkig kon er op eigen kracht eruit klimmen. Maar het betekent wel einde wedstrijd voor de hele mannen. Heel dolpech, want dit is krek harden waar van zelfs. Maar ja, wat waren er krek? Jitse, wat is er krek gebeurd? Nou, Grauw gaat er maar dragen. Grauw zie je mijn broer? Heel sneu dus voor de hele mannen. Bakboord-stuurboord kwestie. En zij moeten de wedstrijd verlitten. En Grauw kan al verder, maar zij haar al het rode vlakje in het wand. Voor in de wedstrijd is het interessant om te zien wat de Zuidwesthoeken doet. Want ook bij de onderste tonnen liggen ze nog altijd op kop. En vlak achter hen komt Snits. En dan is het duidelijk te zien dat het verschil in training om die onderste ton groot is. Want Auke de Groot die gaat vierste om die onderste tonnen. Hij moet dan vanwege de boeikers oerstag. En moet dan achterom sluiten achter Snits. En net alleen nog achter Snits, want ik Lemmer en Jenne Woord zullen op bakboord boven een bel gaan. En dat betekent dat Snits dan de grootste koprenner is. En die rent staren gewoon uit bij de concurrentie. Het is interessant om te zien wat de grootste concurrent doet, want waar is het Jereveen? Zij beginnen in die wedstrijd op een staande plak, maar zullen dan staren gewoon toch wat naar voren scharrelen. Maar het is echt duidelijk dat Pieter Brouwer het meeste moeite had met dit waartype. Je bent verskaten skippen die het hem moeilijk maakt te kennen onder deze omstandigheden. En die echte topsnelheid, die krijgt het er nog net uit. En zo blijft het kampioenschap dus spannend. Want Snits zit maar vlak achter het Jereveen en kan hier dus hele goede zaken doen. En dat doen ze, want ze zielen er een heel eind uit. En Douwe Visser van Snits, die pakt de meters. En er is eigenlijk net iemand die hem hier op alle huizen bijhouden kan. Jenne Woord, die pakt in dat rommelrak toch het scootje van de Lemmer. En schoot op naar een heel knap tweede plakje. Alle Zwerver die leidt dan op het derde plak met het Lemmer scootje. En op een vierde positie, daar vinden we dan het Jereveen. Het hier gezellig druk op het dik hier bij de Vluursen. En de mensen zeggen dat het scootje van Bolzer, toch de nummer 3 in het klassement, hier er net echt bij is. Zij scharrelen op een 12e plakje en maken dus echt een soort taai aan op dit schip van Douwe Visser. De 4 koprenners die rennen er echt wat uit. Eerst Snits en het is Lodewijk Meter die het heel goed meekomen kan. Hij zielt op een 5e plak en leidt over het bakboord naar de bovenste tonnen. En daar komt Jereveen aan en die leidt over Stjurbert. En dan moet Pieter Brouwer echt nog del horen. Hij moet achter het Huizemer scootje del. En hier verschiet er weer een positie. En dat is nou krijgt wat er net broeken kan. Pieter Brouwer moet belies aan op het scootje van Huizem.
Het zijt wordt dat bij dit waartype beide skippen elkaar sa partijen aankennen. Voorin, ja, daar hadden ze er geen last van. Langwar helemaal als laatste. En wils Langwar nog om de bovenste tonnen mat, is de Snekerpanel weer aan het kruisen naar de heegste tonnen. Dan is het dan in het volgende kruisrak het Jereveen wat toch weer krek boppen het Huizemerskoetje komen kan. En zij wisselen van positie. Huizem wordt dan naar het vijfde en Jereveen naar het vierde, denken ze. Want daar is Grauw. Die zocht het god wat er valt. En Grauw doekt erin. Helemaal uit de achterrijnwei naar die onvervaring met de hele mannen. En die pakt hier toch in één slag 2 skippen. En toch goede zaken voor hunzelf. Ze scoren op naar het vierde plakje. En voorin is de volgorde bepaald. En het is het Jereveen wat Jere Joert op Eerlehuizen de verliezer is. Want het is Snekerpan met Douwe Visser die de nieuwe leider wordt in dit SKS-kampioenschap. Het dijklassement dan van de zielerij hier op Eerlehuizen. Snits, Grutske winnaar met 0,9 punten. Volgetrog Jennewaard, De Lemmer, Grauw, het Jereveen, Ljouwert, Waardsijn, dan Bolzert, Huizem, Starem, Drachten, Langwar, De Jouwer en ja, die Eerme Jitsemink, de hele mannen, zij gong eruit en waren dus laatste. Zullen we naar het algemeen klassement en dat is echt super spannend. Snits op het eerste plak met 9,8 punten, maar er zit maar 0,9 punten met het tweede plak verschil. Het Jereveen Pieter Brouwer. Dan krijgen we Bolzert, Pieter Meter, Grauw, Jennewaard, de hele mannen, Waardsijn, De Lemmer, Ljouwert, Langwar, De Jouwer, Drachten, Huizem en dan als allerlaatste de Zuidwesthoeken met debutant Auke de Groot.